er is aan de hand van een schaalmodel van de MSC Zoe uitzocht wat er van 1 op 2 januari 2019 gebeurd is met het schip. Maar ook 2 lietsere containerskippen worden nu onderzocht. Daarbij letten ze op dezelfde zaken. Wat wij gevonden hebben voor de Zoe is dat een schip veel kan slingeren boven de wadden, dat het de bodem kan raken, dat er groen water tegen de zijkant van het schip tegen de containers aan kan komen en dat de golven tegen het schip kunnen aanklappen en in trilling kunnen brengen. En wat wij nu gaan bepalen is voor welke golfhoogtes dat uiteindelijk niet meer kritiek is. Dat doen we voor een Zoe-achtig schip, een groot schip. Dat doen we ook voor kleinere containerschepen, maar ook voor een klein schip zoals de Rauma die op 11 februari nog steeds 7 containers kwijt raakte. Dus wij proberen voor die 3 scheepstypes te bepalen dat alle aspecten die we bepaald hebben voor de Zoe veilig zijn. Oerheden kunnen dan bepalen of het veilig is om deze skippen varen te laten op de Waardzee. Dus ik ga ervan uit dat uit ons onderzoek zal komen dat er voor elk scheepstype limieten zijn voor veilige vaart op de zuidelijke, maar ook op de noordelijke route.